Minister Bronto Somohardjo van Binnenlandse Zaken heeft vandaag een platform gelanceerd dat zich zal buigen over twee activiteiten de Javaanse gemeenschap rakende. Bij deze gaat het om het congres Jowo met als thema Wong Jowo als kapitaal voor nationale ontwikkeling die op 30 juni wordt georganiseerd en de viering van het Javaanse nieuwjaar op 31 juli. Somohardjo gaat nader in op het thema. Ik vind dat wij nu moeten begrijpen, dat we nu moeten beseffen dat wij ook een belangrijk onderdeel zijn van deze natie. Mooier nog, dat wij ook als voorwaarde zijn om deze natie te helpen tot ontwikkeling te brengen of nu uit de moeilijke situatie te brengen. En ik vind dat we dat moeten leren bij onszelf, dat we die waarde hebben. En dat wordt een mooi congres. Het congres gaat niet zijn waarom zijn de bladeren groen van de bomen. Of het zijn harde conclusies die getrokken moeten worden. En goed met elkaar in discussie gaan. We gaan een rij van inleiders hebben. De mensen worden genodigd. En we gaan proberen om alles live uit te zenden, zodat iedereen het kan volgen. Somohardjo benadrukt dat Javanen ook van hard werken houden en ook een bijdrage leveren aan de ontwikkeling van ons land. Hij geeft verder aan dat het cultureel erfgoed echter uit gebruik dreigt te raken, de zogenoemde Gotong Royong, met name onder de jongeren. De Bisabo-winsman legt uit wat het natraject zal zijn van het congres. We gaan eerst kijken wat de discussies opbrengen en wat de besluiten zijn. Hoe verder beseffen wij dat wij kapitaal zijn voor de nationale ontwikkeling? Zo ja, wat gaan wij dan verder uitbreiden of beseffen we het nog niet? En hoe moeten we dat besef dan teweeg? Ik hoop dat het congres een katalysator is voor het grote activiteit van 31 juli op onafhankelijkheidsplein. En vanuit dat punt zullen we verder kijken.